Die lag gewoon nog te slapen. Die dacht in de eerste instantie zelfs dat ik wou overvallen. Jij zag die vlammen, wat deed je toen? Toen ben ik naar buiten toe gerend. Ik ben samen met de jongen van de andere straat op ramen gaan kloppen. In de hoop dat mensen naar buiten kwamen of wakker werden van het geklop. Want ja, de hele voorgevel die stond hier wel zowat in licht te laaien. Dus uiteindelijk heeft niemand open gedaan. Zijn we achterom gegaan en hebben het achterom geprobeerd. Waarbij we wel één iemand naar buiten hebben gehaald. Die voelde de vlammen wel heel dicht tegen de voorgevel aanstaan. Het was daar ook best wel warm beneden. Maar, ja. Dus daar heb je nog iemand uit zijn huis gehaald? Ja. Veiligheid voor alles toch? En die persoon had niks door? Meisje? Nee, die lag gewoon nog te slapen. Die dacht in de eerste instantie zelfs dat ik wou overvallen. Uiteindelijk is ze toch opgestaan en is ze toch naar beneden toe gerend. Hebben we beneden nog gevraagd of er nog iemand in de woning aanwezig was. Dat was niet zo. Voor de rest hebben we toen gelaten voordat het was. En hebben hier gewacht op de brandweer en op de politie. Ja, eigenlijk heb je een soort van heldendaad verricht. Of vind je dat niet zo? Je hebt iemand uit een bijna brandend huis gehaald, hè? Logisch nagedacht. Ik denk dat iedereen... Ja, die jongen van de andere straat die deed bijna precies hetzelfde. Het is alleen dat ik naar boven rende. Hij heeft de poort opengebroken, dus. Iedereen zou het doen, denk jij? Ik hoop het. We leveren wel in een betere wereld op dat moment.